Partners van dit programma zijn de volgende participanten. Welkom terug in Sporthal Glanenbroek in Geleen, waar we in de rust zitten van de wedstrijd van de finale van de Limburgse Handeldagen. We kijken naar wat hoogtepunten van de eerste helft. In de wedstrijd tussen Pulva Serviti uit Estland en het team van FC Porto uit Portugal. Een royale voorsprong voor de Portugezen. Die op dit moment leiden met 15-8. Ja. Roel Goffin zit er ook nog steeds bij. En we zijn vol spanning om te kijken of het team van Serviti dit nog kan rechtbuigen. Ze hebben zich de afgelopen dagen getoond een ware kampioen in het ombuigen van achterstanden. Maar toen waren maar achterstanden van enkele goals. Nou, dit is bijna dubbele cijfers, dus dat is wat lastiger. Roel, als jij de coach van Pulva zou zijn, wat zou je dan nu in de rust tegen die mannen hebben gezegd? Ja, dat ze moeten proberen de snelheid in de aanval toch erin te houden. Ook al is die dekking van Porto heel hoog, zoals wij dat noemen. Dus ze staat op 10, 11 meter soms. Ze moeten proberen de baltempo erin te houden. Want als ze gaan vertragen, dan is het helemaal einde oefening. Nou, Porto speelt in mijn ogen niet helemaal voluit. We hebben al gezegd, die Duarte die nu aan de bal is, die hebben niet echt heel veel gezien. Spinola uiteraard wel. Nou ja, dus Spinola heeft er 8 in liggen. En die... Dit is nummertje 9. Hij kan overigens geen topscorer van het toernooi meer worden. Daarvoor is de winnaar eigenlijk al bekend. Want het team van Encantada uit Spanje, dat zojuist dus hiervoor won van de Limburg Lions en het brons pakte. Die hebben een zeker Angel Perez in de selectie. En die stond al voor dat de wedstrijd begon op een voorsprong van 11 doelpunten. En bouwde dat nog een keer uit een paar uur geleden. Dus helaas de titel er niet meer in. Maar verder is Spinola natuurlijk wel de grote man op dit moment. Ja, nou dit soort wanopschopen, daar gaat de oorlog niet meer gewonnen worden. Maar daar staat dan wel weer tegenover dat Porto dat op een ontzettend professionele manier afstraft. Salina. In grote snelheid. En Salina die weet daar wel een hele mooie afronding aan te koppelen. Met een vlammend schot. En ik mag het af en toe een beetje met je oneens zijn. En Marcel, het lijkt alsof ze niet voluit spelen. Maar dit is wel heel hoog niveau hoor, wat ze brengen. Het is zowel in de dekking super attent als in de omschakeling dodelijk. En ook Spinola laat echt zien hoe je een snelschot, een langzaam schot, een gevarieerde afwerking goed kunt combineren met slim spel. Maar laat het duidelijk zijn, absoluut spelen ze goed. Alleen het ziet er zo gemakkelijk uit, waardoor je waarschijnlijk ook redeneert van als ze werkelijk nog gas zouden geven, dan zou het dan zou het nog erger worden. Er kan nog meer bij. Nou. Terwijl de Esten hier scoren met Yevgeny Kravchenko. Ja. De Oekraïner in de ploeg. Eerste doelpunt van hem. En hij was er dus hier. Dus hij kent het sfeertje. Hij kent de hal. Hij won het toernooi met Budivelnyk Bolvari 2007. Ja, het was ook een beetje de bedoeling dat dit jaar een heleboel teams zouden terugkomen die ooit gewonnen hebben hier de Limburgse Handeldagen. Dat geldt voor Porto dus. Maar een heleboel teams, daar liep je tegenaan, waren niet meer zo sterk als dat ze voorheen waren. Precies, ja. Dus, goed, we hebben in ieder geval een paar sterke ploegen die alles geweest waren. En in de finale hebben gestaan weten te vinden. Dus dat geldt voor Porto als winnaar. Maar Banja Luka heeft in de finale gestaan. Zaporozhye heeft in de finale gestaan. Serviti heeft in de finale gestaan. De Lions hebben in de finale gestaan. De Lions hebben in de finale gestaan. Alleen bij de Chinezen hield het op. Dus Duarte is zelf niet op schot, maar hij verdeelt het nog steeds heel prettig. Hij baalt er volgens mij ook een beetje van dat hij zelf niet tegenaanval meteen zien we buiten uw beeld, maar daar komt, ik wil zeggen de treffer, maar dat heb ik nog wel eens beter zien doen. Kijk, en deze omschakeling meteen volle bak, daardoor tempo hoog opschroeven in de tweede fase. Dat is altijd lastig voor een tegenstander, want je houdt druk. En dat is, kijk eens even, wat een snelheid van passing. In de cirkel Salina. De lange man. Die wordt afgestopt door de toch wat kleinere Andreas Rikken. Maar die komt er altijd in om te verdedigen. En ondanks zijn lengte doet hij dat heel goed. Motta. Duarte. Duarte legt hem mooi in de wissel. Van Spinola. Mooi paasje van Motta. Prachtig. En een goede redding hoor weer van die keeper. Dat is een derde goede stop. Van Dennis Lokenen. Deze man
Kijk eens wat een paasje. No look noemen ze dat in het voetbal. En dat Salina ook nog voelt dat hij aankomt. Dat is ongelooflijk. Ja. Ja, de no-look paas bestaat in het handballen wat langer dan in het voetbal. Alleen, je zegt dat handbal iets verder geëvolueerd is dan het voetbal? Ja, voetbal begrepen pas wat later dat je niet hoeft te kijken als je de paas geeft. Dit is sowieso onbegrijpelijk voor een gemiddelde voetballer. Want als je ziet hoeveel interval dit is. Ja. Het continu op en neer gaan. Terwijl we even kijken naar een hoofdwond. Ja, die ligt open. Bij Spinola. Die wenkbrauw die is kapot. Dus die zien we niet meer terug. Ik neem aan dat ze daar geen risico mee willen lopen. Er is ongetwijfeld een dokter in het huis. Ja, er is zeker een dokter in de zaal. Maar hier baalt hij stevig van. Even kijken hoe hij het... Oh, hij botst met zijn hoofd tegen het hoofd van Tourayev. Ja, aua, riep hij al meteen. Dit is balen. Hij moet nog terug dadelijk om gehuldigd te worden, denk ik. Dus, Ja, is er een dokter in de zaal. En die zal snel erbij komen om even te plakken. Want ik neem aan dat het plakken is... echt zo'n plofwondje. Ja, we hebben hier al gezien dat bij het team van de Spanjaarden ook iemand met een gebitje speelt. Die heeft vermoedelijk ook eens vaak een tik tegen de kin gehad. Het gaat er af en toe natuurlijk fors aan toe. Dat is nog een wonder dat er eigenlijk zelden iets gebeurt. Dit toernooi hebben we wel al wat ongevallen met letsel gehad. Waarbij de ergste volgens mij in het team van de Spanjaarden te betreuren was. Ja, eigenlijk de ergste zelfs bij de Portugezen. De gescheurde enkelband van Thiago Rocha. De vaste cirkelspeler, dus Salina, die we al heel goed vinden hier. Dat is nog niet eens de eerste cirkelspeler. Die vervangt eigenlijk de geblesseerde Thiago Rocha. Die loopt hier op krukjes rond. En bij de Spanjaarden was inderdaad een gebroken neus. Van Sorrentino. Iets mooie paas van goed afgemaakt. Goed afgemaakt. Gescoord door Kravchenko. Onze Oekraïner scoort 2 keer achter elkaar. Wacht snel naar de cirkel, maar Ilya mist hem daar. Mooi doelpunt, gescoord vanaf de cirkel door nummer 27 van Pulvas Repiti. En zijn naam is Yevgeny Kravchenko in deze finale. Stand 10 tegen 17. Ja, Ricardo Moreiro is degene die de... Oh nee, toch niet. Ik dacht dat hij van rechter was, maar... Dat is Sergio Rola. Die mag de vervanging gaan doen. Nee, kijk eens toch. Ik had het bij het rechte eind. Dit is ook weer een hele mooie paas van Motauer. Die legt hem naar Salina. En die kennen we al langer. Die heeft er al 3 in liggen. Dit is zijn 4e. Mooi is het speler Taimaro Salina met zijn 4e doelpunt van de wedstrijd. En nog zo'n 18. Ja, en dan zeg je... Het ziet er allemaal zo makkelijk uit. Dat is wat jou ook al opvalt, Marcel. Maar neem van mij aan dat daar uren training in zit. Om precies die ruimte te vinden. Dat stuitje op de goede plek te leggen. Heel veel 2 tegen 2 duelletjes die op een training worden uitgevochten om elkaar te vinden. 3 tegen 3. Uren werk aan. Dit zijn allemaal full posts bij het team van Porto? Ja, bij het overgrote deel bij Porto is full post. Ja. Dit is een snelle tegenaanval. En een mooie stop van Alfredo Bravo Quintana. Onze Cubaanse keeper. De hoek in. Dat was een cirkelbal. Dus geen doelpunt voor Rola. Maar wel mooi in de herhaling. Helaas telt hij niet. Maar wat dat betreft krijgen de camera's in de hoeken natuurlijk alle mooie acties van vlak voor hun neus te zien. De Esten volharden in een wisselspel. En dan een mooi schot. Gescoord door Henry Hient, die we nog maar weinig hebben gezien vandaag. Ja. Hij krijgt nu dus de gelegenheid om mee op te bouwen. Dus de score van de nummer 22 aan de kant van Pulva. Maar daar worden de Portugezen niet echt warm van. Nee, nog niet. Tegen 18. Dan moet het verschil een stuk kleiner worden. Ja. Komt ook een andere hoekspeler nu bij Porto het veld in. Kijk eens wie daar is. Daar is hij terug. Met zijn wenkbrauwtje geplakt. Zeggen, met een plakkertje erop? Of, Ja, waarschijnlijk wel. Oeh, daar krijgt hij wachten een tik voor zijn hoofd. Nou, hij ziet er bijna niks meer van. Laat je zien, jong. Kijk eens naar de camera. Kijk. Mooi zwaluwstaartje erop. Oh. Hij heeft er weer zin in zo te zien. Bij een Limburg speeltje dadelijk, dan merk je er helemaal niks meer van. Oh, die kijkt er wat minder vrolijk uit zijn ogen. Dikke standen, lijkt mij. Ja, daar komen de hoofden tegen elkaar. Ja.
Maar Duarte is een taai. Ook die krijg je niet zomaar uit het veld. Ja, een Cubaan bij Porto. Is dat opvallend, Roel? Of, Ja, Duarte is dan geen Cubaan, maar we hebben er een paar Cubanen rondlopen. Dus, hij lijkt er Cubaans uit te zien, maar is een ras Portugees. Maar de Cubanen hebben inmiddels een statuur binnen Porto gekregen. Men is gestopt met wat vroeger gebeurde, met name in Portugal. Het halen van veel Serviërs en Kroaten. Mooi gespeeld weer. Mooi gespeeld. Jammer dat hij daar niet afgemaakt wordt, maar terug naar het verhaal over de Cubanen. Men is bij Porto erg tevreden over de relatie die men met Cuba heeft. Daar spelen natuurlijk, wij kennen het Cubaanse volleybal. Het Cubaanse handbal is in de wereld niet zo groot. Maar er lopen natuurlijk ontzettend veel atleten en jongens met sprongkracht en een hoop bewegingsmotoriek dat wij in deze contraien niet zo kennen. Lopen daar rond en die zijn te krijgen. Ja, onder andere deze keeper hier, Alfredo Bravo. Is afkomstig uit Cuba. En we hebben Damaro Salina. Ja. Spelen met nummer 15, die we ook wel herhaaldelijk hebben zien scoren. Ja, en ze hebben nog een derde die vandaag niet meedoet. Dat is Joan Morales. Die hebben ze allemaal uit Cuba opgehaald. Leiden ze ook verder op. Halen ze jong. Zo'n jongens zijn niet al midden 20 voor ze komen. Maar die komen op een 18e, 19e. En daar zijn ze zeer tevreden over de manier waarop die jongens hun sport opvatten. Nou, als je aan handbal denkt, denk je niet gelijk aan Cuba. Nee. Dus hoe dat dan zo? Ja, nou dat ze toch kennelijk vooral letten op atletische kwaliteiten van de jongens. Spinola ondertussen. Ja, Spinola die zijn 10-tal vol heeft. Ja, mooi man. Ja, het wordt een groot feest voor de mannen van Porto als het doorgaat. Nog steeds 8 verschil. Ja. Met nog een 21 minuten te gaan voor Serviti om die stand om te buigen. Maar er moet toch wel een wonder gaan gebeuren. Ja. Maar laten we vooral genieten van het hoge niveau van de beide ploegen. Daar komt een rebound voor Pedoma. Mooi wel mooi. Ja, die maakt het toch wel strak af. Je was zelf hoekspeler, Roel. Het lijkt mij een bijzonder lastige positie, want je zit natuurlijk letterlijk in de hoek. Waar de klappen vallen. Dat wil ik niet zeggen, maar je bent beperkt in je speelruimte, laat ik het zo zeggen. Ja, nou ja, je wordt geacht om vooral op snelheid en sprongkracht en behendigheid het verschil te maken. En ook in dat opzicht in de dekking tegen spelers te kunnen spelen die dat beheersen. Ja, dus er wordt wat creativiteit en wat behendigheid gevraagd. En niet per se kracht, maar wel explosiviteit. Dus er wordt veel aan explosiviteit getraind. Dat zie je ook in de jongens terug die dat goed kunnen. De overname. En daar is Ricardo Moreira. Ja, het zijn wat simpele foutjes die dan ook wel onverbiddelijk worden afgestraft. Tweede treffer van Ricardo Moreira. Dus die explosiviteit als je ziet. Ik heb afgelopen weken, of afgelopen 3 dagen moet ik zeggen, die Pedoma die net scoorde al een paar keer zien vertrekken vanuit stilstand. Nou, dat zijn bommetjes. Nog een keer opnieuw dan. Maar nu mist hij hem. Mooi gestopt. Moreira. Goed gestopt dus door deze Dennis Lokenen. Ook mooi gespeeld. Achter de kijkers aan. Jevgeny Kravchenko. Ja, de aanspeelbal. Was die van Puna? Volgens mij wel. Ja. Ja, kijk eens achter zijn rug. Hop. Kijk, dat willen we nu toch gewoon een klein beetje zien, hè? Jevgeny Kravchenko. En daarmee is de stand 19-20. Oh, bijna onderschept. Maar Duarte heeft hem. Die is blij, want ja, het is een eerste treffer. Dus, serieus waar? Dat komt niet vaak voor, denk ik, dat hij 40 minuten moet wachten op zijn eerste goal. Gemiddeld zat hij er op 6 of zo rond deze tijd. Kijk eens. We gaan winnen, zegt hij nu. Ja, hij ziet het helemaal zitten. Ja, ik moet er zelf hard op lachen. En ja, voor de mensen die het toernooi niet helemaal hebben gevolgd en in deze uitzending zien, Duarte was dus echt een van de spelbepalers tot nu toe. En ook in de afronding. Nou, jij wil nog eens. Ja, niet verzadigd. Als hij er 2 maakt, gaat hij helemaal los. niet zelfzuchtig, dat zie je hem ook. En weer gewoon opbouwen. Ja. Nou, dus even een beetje keuvelen dit handbal. Keuvelverleg. Noemen we keuvelhandbal.
Ja, bij het voetbal heb je zomeravondvoetbal. Wat is dit dan? Winteravondhandbal? Winteravond keuvelhandbal. Maar dat gaat er zo vanaf, kan ik je vertellen. Die hebben nou wat afspraakjes gemaakt wat ze gaan spelen. Eens kijken. Maar weer een combinatie. Ja, ik zei, kijken of er een mooie combinatie uit voortkomt. Nou, kijk eens. Bijvoorbeeld. Achter het hoofdje om en in de categorie snoeihard. Ja, dit was ongeveer met de snelheid van Felix Baumgartner. Yes. Elias Antonio uit Angola. En het is Elias Antonio die zo zijn negende doelpunt mag maken van de wedstrijd. Het wordt 19-22. Ja, toch zag ik dat Saviti weer heeft gekozen voor een dekking met de verre mandekking op Duarte. Die daar natuurlijk weer niet blij mee zal zijn, want dan komt die tweede goal er nooit van hem. Kravchenko die zodanig door Mota wordt... in de 7 meter. En de Dragaus. Sorry, wat? Ja, sorry. Ik doe net alsof ik er verstand van heb. Ik spreek geen woord Portugees, maar de Draken, de Dragaus, zoals de jongens van Porto heten, ook bij het voetbal, die weten zich al zeker van de overwinning, want zo komen ze wel over. Maar die willen er volgens mij nog wel een feestje van maken door wat mooie combinaties te laten zien. Raido Pedoma mag het gaan proberen tegen de nummer 16, Hugo Laurentino van FC Porto. Kijk. De kunst van het lange wachten. Ja, geen trucendoos bij Pedoma, die heeft hij ook in huis. Maar nu gewoon strak hard onder de hoek. Ja, op 7 meters hebben ze goed kunnen oefenen gisteren om deze tijd. Want toen wonnen ze dus van de Lions en die gingen al hun ballen erin. Waarbij de Lions toch 2 man misten. En hij scoorde ook gisteravond de nodige doelpunten in die fantastische... Nou, de speaker heeft dus ook gehoord. Ja. En dus staat het 14-22. En komt hij op te wachten. Ja, dit was een van die dingen die zich hoeft... Oh, zonder dat hij niet afgemaakt wordt. Het zit hem ook niet echt mee, zullen we maar zeggen. Nee, hij heeft... Kijk, in de lucht gevangen. Ja. En ondertussen hebben we een tegentreffer aan de zijde van Polva. We hebben een doelpunt aan de kant van Polva door Arnaud Puna. Schoot door de nummer 8. 19-22 en we zijn er bijna. En Puna heeft zijn 5 treffers vol. Zou dus betekenen dat Porto voor de tweede maal dit toernooi gaat winnen? Ja, dat betekent dat Marcel als we winnen. Sorry? Dat betekent ja, precies. Maar daarmee wilde ik eigenlijk een beetje een bruggetje maken naar een doorkijkje naar volgend jaar. Ja, want ik voelde hem al aankomen. Ik probeer hem even uit te stellen. We zijn natuurlijk heel erg benieuwd als hier Spinola wordt aangepakt om alvast te horen of jij nog nieuwtjes voor ons hebt voor wat betreft de team van volgend jaar. Want jij bent ook de man die de teams vaak gaat bekijken en gaat vastleggen. Ja. Nou, ik doe dat samen met Guido Doeven. Marcel heeft er ook een belangrijke rol in om dat allemaal te faciliteren. Jullie zoeken naar toppers, het liefst uit een verspreid gebied. Ja. En betekent dat ook dat dat de inzet is voor volgend jaar? Ja, om te beginnen wel. Er komt een 26e handeldagen, daar ga ik vanuit. Maar ja, het gaat in een andere hal gebeuren. En we hebben ook al tegen elkaar gezegd dat een andere hal en 5... de kijkers naar de tweede. Daar is hij dan. De tweede voor de wachten. Kijk die glimlach. Geweldig. Heeft er toch nog wel lol aan zo, hè? Op zijn winteravond. Maar ja, we willen met de handeldagen natuurlijk door. Want dit publiek en deze vrijwilligers verdienen het platform waar ze... Maar betekent dat grote veranderingen? Of? Nou ja, dat sluit niet uit hoor. Want we hebben natuurlijk 25 jaar erop zitten met toch wel een concept wat we niet heel zwaar hebben veranderd. En daar mag je ook wel eens een keer nog eens met elkaar gaan nadenken van wat doen we dan? Gaan we nog steeds met 8 ploegen? Gaan we nog steeds in dit concept van 2 pools? Willen we misschien het omlijstend programma, het totale evenement niet wat upgraden? Omdat we ook in een hal zitten die dat beter mogelijk maakt. We kunnen niet zoals heel veel andere grote evenementen met business events van alles doen omdat de halcapaciteit beperkt is. Dus we gaan echt over alles nog eens een keer goed nadenken en willen ons ook alle vragen durven stellen. Pedoma mist hem dit keer. Ja. Na een, was dat een Yuka of een Coca van Duarte? Ja, dat wel lol aan. Trek me dan ook op, ja. Moet even gedweld worden. Ja, volgens mij kun je met hem wel lachen aan de bar straks. Ja, volgens mij gaan die het podium op. Want dat is de traditie hier. We hebben een hal 2, een groot podium waar een band speelt. En die band die heeft
een handje van om toch ieder jaar weer de winnaars het podium op te krijgen. Dat heeft nog wel eens wat gesneuvelde instrumentarium tot gevolg gehad. En, nog wat vrouwvolk wat dan ook mee het podium op wil. Dan wordt het podium wel heel vol. Maar ja, dat feestje dat zal zeker weer plaatsvinden. En daar zal hij ook bij zijn. Daar ga ik nu al vanuit. De eerste nog een keer. Met de opbouw via Puna. En een afzwaaiertje. Ja, goed geblokt door de Duarte. En met Salina in de midden. Ja, want die Salina die staat ook in de dekking goed te buffelen hoor. Maar ik hoor jou net zeggen, een iets ander concept. Bedoel je dat qua type ploegen? Of, Nou ja, we hebben dit jaar een heel succesvol jeugdprogramma gehad. Het was weer druk op de zocht, zelfs uitverkocht. De jeugdclinic, er was een mier op de vloer. Die 1,5-2 uur dat we daar de jeugd hebben kunnen vermaken. En je kan je voorstellen dat je dat veel breder gaat opzetten. Veel groter gaat opzetten. Het business-to-business gebeuren kun je wat beter opzetten. En nou ja, we moeten ook goed nadenken of het verkrijgen van goede clubteams, terwijl Spinola 2 minuten krijgt. Voor deze, nou wat noemen we het, Soutemi, Omochigari of weet je die dingen allemaal. En we willen gewoon nou toch eens nadenken of we het niveau van het toernooi nog verder kunnen opkrikken. Want het verkrijgen van ploegen van sterkte als Porto is ongelooflijk lastig in deze periode. Door alle WK-verplichtingen die in januari zijn en EK's die gespeeld worden. Dus ieder jaar wel iets. En dan moet je je niet neerleggen bij het feit van ja, we halen wat clubteams. Dat moet natuurlijk ook voldoende niveau blijven. Want ons publiek komt niet alleen maar voor de show, maar ook voor goed handbal. En als dat steeds lastiger is om die ploegen te verkrijgen, dan moet je ook eens nadenken of er misschien andere concepten zijn. Bijvoorbeeld landenteams mee uitnodigen. Dus daar gaan we al die vragen, die gaan we onszelf toch nu een keer stellen. We wachten het even rustig af. Zoals we ook hier afwachten of Pulva nog iets kan uitrichten. Volgens mij zijn ze wat af aan het spreken om wat trucendoosjes uit te halen. Maar ja, ze staan natuurlijk met een man minder. Dus dan is het alweer wat lastig. Kijk, daar loopt... Oh, Jeppa. Ja. Nou ja, het is natuurlijk ook wel de vraag waarom die Este hem zo vrij laten lopen. Maar dat doet hij ook wel heel slim en heel wel. Kijk, hij krijgt achter langs. Dan komt hij. Vloep. Balletje vangen. Lopje. Hoppatee. Ja, het zou leuk zijn als de Portugezen inderdaad nog een dingetje bovenop wilden leggen, wil ik zeggen. Schepje bovenop willen doen. Ja. Puur voor de amusementswaarde. Ja, maar dit was al weer een amusementswaarde. Dit zien we graag. Ik heb hier nog jaren meegemaakt dat mensen achter hun rug om gingen scoren en zo. Dus, ja, ik voorzie wel het een en ander. Ik hoop dat Guido Doeve nog onder aan de bank staat bij de coach van de Portugezen. Bij Obradovic. Misschien dat hij nog wat kan influisteren dat het echt niet verboden is om nu... maar ik heb het idee dat er nog wel gaat komen hoor. Wat vliegertjes en dergelijke. Nog een minuutje of 12. Hebben ze daar voor de tijd, terwijl we hier... Oeps. Dat tikt door. Sorry ja. Springt er ook niet zo hoog, zegt hij tegen me. Ja, dat zijn vervelende tikjes, want dat drukt meteen door op je spieren. Ja. Handje voor het tijdspel gaat omhoog. Nou, dat moet snel afgesloten worden, anders zijn de Portugezen sowieso de bal kwijt. Daar komt de schot dan. Komt Spinola of Duarte. Een mooie paas. Ja, hij staat erin. Hij staat echt in de Dat is jammer. Dus, dat is jammer. Pulva dan, meteen met de tegenaanval. Gaat maar net goed. Daar gaat Puna. Ja. Legt hem daar maar neer. Hoeveelste is dat nou voor hem? Want zesde volgens mij. Ja, die loopt ook aardig op schema. Ja. Alfredo. Langs zijn oren. De keeper is nooit zo blij mee. Kalman Musting. Een monument in het Estse handbal. Ja, als bondscoach. Clubcoach. En ja, in die omgeving, zoals we vertelden, een klein dorpje. Maar altijd aan de top door heel veel jeugd zelf op te leiden. 2 of 3 buitenstaanders erbij. En altijd topploegen opleverend. Dus dat verdient groot respect. Ik zeg, trekken ze die arm. En dat is wel goed voor 2 minuten. Voor de nummer 14. Hij is het Tulov. Ook zij fluiten goed vandaag. Ja. De scheidsrechter is goed als hij niet opvalt. En... Duitsers hebben daar zo'n mooi woord voor. Soeverein.
Soeverein. Ja, maar bij de Duitsers ben je ook al snel vice-wereldmeester. Terwijl dat toch eigenlijk niet telt, hè? Nee, dat telt helemaal niet. Maar bij scheidsrechters zijn soeverein dat telt zeker. Kwaliteitslabel. Spinola. Eerste is de vorm van de wedstrijd voor Porto Vitalis. Spinola, de trucendoos of gewoon boem? Nou, relaxed. Dat betekent in zijn geval dat we het nummertje 11 kunnen noteren. Ja. Heel weinig gemist. Volgens mij heeft hij er 2 gemist of zo. Nou, dat zijn schotpercentages waar ze in Portugal mee thuis willen komen. Ja, het wordt op de voet gevolgd natuurlijk ook in het thuisland. We hebben wat websites even bekeken vandaag. En op de site van beide ploegen uitgebreide verslagen over wat hier allemaal gebeurt. En dat was met name wel grappig inderdaad ook bij die Chinezen. Die kregen een krantenknipsel met een interview met hun onder ogen. En die vroegen meteen of dat een keer of 15 niet gekopieerd kon worden. Want dat wilden ze toch wel echt inlijsten. Ja. Sowieso die Chinezen die hebben zich goed geamuseerd zoals gezegd. Die liepen hier zelfs met, bij een grote nederlaag nog met een big smile op het gezicht. Ja. Kijk eens zo mooi, daar is Elias. Oh, dit is een heupje uitklappen en dat is goed voor een 7 meter. Daar balen hoekspelers altijd van. Want dat zie je niet aankomen, want op ooghoogte zie je alles wat er gebeurt. Maar wat er zo ongeveer rond heupniveau gebeurt, dat zie je niet. Dat voel je alleen. En ineens denk je van boem, oh. Ja, plus je kunt heel vervelend te val komen op die manier. Naar te val komen. 2, 3 of 4. Deze Angolees die baalt ook een beetje van. Maar die weet dat het een penalty heeft opgeleverd. Duarte mag proberen om... Ja, ik zeg dat het nu toch eindelijk tijd wordt voor een trucendoos. Maar dat weet deze keeper waarschijnlijk ook. Hoewel die niet erg gelukkig kijkt. Zo. 4 zijn hoofd. Kom eens even hier. Hier worden ook excuses aangeboden, want dat zal niet de bedoeling zijn geweest. Komt die in de herhaling even kunnen zien. Want hij krijgt een rode kaart. Ja. Ja, nou ja. En we zeiden net dat ze onopvallend goed waren, de scheidsrechters. Maar... Nou ja, goed. Dit beschouwen zij dus als zwaar onsportief gedrag. Even kijken hoe die bal schampt. Ja, die was toch echt langs zijn hoofd gemikt. En als hij hem dan raakt, dan kun je een rode kaart krijgen. Hij biedt wel zijn verontschuldiging aan. Dus het hoort in de regelgeving... Nou lacht hij toch ook niet meer opeens. Nee. Ja, het is jammer. Maar goed, met zo'n snelheid, ik bedoel... Ja, kun je het vermijden? Ja, hij kan er ook voor kiezen om die bal niet langs zijn hoofd af te schieten. Dat gebeurt in handbal. Het is weliswaar niet gebruikelijk, maar het is regelmatig zo dat spelers bewust het langs het hoofd van de keeper willen schieten. Nee goed, maar niet bij 16-25. Nee, dat is die opmerking die wil ik volgen. Maar dan hoeft hij hem ook niet zo te schieten. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dan kan hij hem ook gewoon met een toverbal maken of gewoon een leuk strak schot in de hoek. Nou, geen toverballen meer dus van Duarte. Wel hier een gewoon degelijke goal van Puna. Het is jammer voor de wedstrijd, want Duarte is natuurlijk wel een mooie handballer. Stand 17, 25 en we zitten in de 22e minuut. Nog een minuut of 8 dus. En ik zie dat... Ja, die treffer is ook niet geteld. Dat is wel bijzonder. Daar moet ik nog het spelregelboekje nog eens op nakijken. Je hebt gelijk inderdaad, ja. Dus de penalty langs het hoofd werd een mispenalty. Dan komt Spinola weer eens voor de variatie. Het is toch niet te geloven die man, hè? Nummer 12 van de 26. Niet te geloven. Ja, ik ben benieuwd dat hij ook inderdaad gekroond wordt tot de beste speler van deze wedstrijd. Want de matchverkiezingen die hebben wel wat discussie opgeleid. Omdat het publiek ook vaak koos voor de uiterlijke charmes, zullen we maar zeggen. In plaats voor het handbalvernuft. Ja, mooi afgerond. Elias. Ja, nou goed, we hebben er in de toernooicommissie ook regelmatig over gediscussieerd. Want voor de goede orde, dat gaat via stemmen, via Twitter en zo. Ja, nee, dan worden 2 namen per team voorgesteld. En volgens mij is een eerste treffer pas, Janne Koes. Janne Koes, ja. Koes op zijn Limburgs, dat klinkt ook niet erg als je dat tegen hem zegt. Dat gaan we niet doen. Laten we maar doen alsof we weten hoe we het uitspreken. Ja, gewoon Koes. Ja, Koes. Maar dus we geven iedere wedstrijd 2 namen door van elke ploeg. En dan mag het publiek via Twitter op stemmen.
Nou, dat doen ze dan. Maar als je er eentje bij zit die toevallig de populariteitsprijs al verdient omdat hij mooie blauwe ogen heeft of strakke benen. Die worden dan toch door een deel van het publiek wat verder naar voren gestemd dan de handballers die het best waren. Ja, er zijn veel vrouwen binnen, hè? Ja, die vinden dat wel prettig om naar een mooie handbalwedstrijd te kijken. Misschien dat een Hanekamp ook nog wat punten oplevert. Maar... Ja, maar die zal niet voorgesteld worden. Want nee, die hebben we pas net voor de eerste keer gezien, wil ik zeggen. Nuno Carvalhes. Nummer 2 bij Porto. Ja. Maar dat heeft ertoe geleid dat... Daar is hij in beeld. Hij mag nog wat minuten maken in de slotfase van deze wedstrijd. En ook bij afwezigheid natuurlijk van Duarte. Ja. Ik begin de score langzamerhand een beetje kwijt te raken. Want volgens mij hebben ze er nu 1 bij getoverd. Nou ja, het is 18-27. Gestopt in de tegenaanval voor de Aston. Mooi gevangen met 1 hand. Maar hier verslikt hij zich. Dat was mooi geweest. Dat gebeurt dan wel eens. Kijk eens hoe hij met 1 hand uit de lucht plukt. Bij tennis doen ze wel tussen hun benen door. Dus, ja, dat lukt hem maar net niet. Jan Kuus was dat. Je zag hij maar door zijn enkel. Dat is onze Angolese vriend. Elias Antonio die komt even fout terecht. Kijkt er ook een beetje zorgelijk bij. Hij ging ineens zitten. Ik heb even gemist wat er precies gebeurde. Ja, ik ook. Maar hij ging vanuit stand zitten, zal ik maar zeggen. Dat is meestal geen goed teken, nee. Ja, het is jammer dat de spanning... kijk, deze actie zou het kunnen geweest zijn. Hoe komt hij neer? Eens even kijken. Nou, hij rent toch gewoon kan weg. hier nog even verder, ja. Zag je over zo hoog die daar weer even sprong het was, tussen twee haakjes. Air Portugal. Air Angola in zijn geval. Hij loopt toch gewoon. Het gaat nog, ja. Ja. Het publiek had natuurlijk gehoopt dat het wat spannender zou zijn, deze finale. Ja, helaas. Zeker na die finale van vorig jaar, die, zoals al verteld, in de laatste secondes beslist werd. Toen nog in het voordeel van de Lions. Ja. Nee, dat was dak eraf toen. Ja. Maar je kunt niet ieder jaar geluk hebben. Ik heb al voor de grap gezegd, ik heb geen Bel-Chinezen die de wedstrijd voor ons regelen. Maar een hoop Chinezen hier binnen, maar die belden niet waar wij bij waren. Misschien wel, maar niet met de syndicaten waar je dit soort wedstrijden zou kunnen regelen. Dus op deze wedstrijd ook weinig gegokt. Nou ja, misschien dat meneer Karabatic ergens diep in Frankrijk nog wat geld wilde bijverdienen. Ja. Nou, ik ben hem niet tegengekomen bij de Gok Zuid. Nee, we hadden hem graag als speler hier wel willen verwelkomen natuurlijk. Dat dan weer wel. Maar hij is inmiddels weer in genade aangenomen, heb ik begrepen. Ja. Voor de mensen die dat wat minder gevolgd hebben, ook niet alleen het voetbal, maar ook het handbal werd opgeschrikt door een omkoopschandaal. Waarbij zelfs een van de beste spelers ter wereld een voorname rol in had. Die zou gokken op zijn eigen en op andere wedstrijden. Ja. Ja, hij met name zijn familie en zijn partner zouden veel geld aan verdiend hebben. En een wedstrijd waar hij bij betrokken was, die ze een beetje onverwacht verloren. Zo. Alles schijnt tegen. Het is overigens een mooie combinatie van de Esten. Gescoord door nummer 22, Hendrik Hint. Gabriel Rietbroek zei 8 golen verschil, hè? Ja, de maestro krijgt nog redelijk gelijk als het zo gaat. Ja. We zitten dus in de laatste 5 minuten van de 25e LHD. Nou, daar heeft iemand over nagedacht. Over die opmerking. Ja. Aan de cirkel, nog maar een keertje. Ja, Salina die het weer mooi uitspeelt. Het gaat altijd weer, komt ook niet lekker neer, maar... ja, je ziet toch wel... Kijk eens hoe hij zich vrij maakt. Even. Ja. 2 billen in de onderdruk van de tegenstander douwen. En voldoende ruimte om het balletje aan te nemen en te leggen. Ook die mag er zijn. Ja, normaal doet hij het van linker opbouw, maar nu is het van rechter opbouw.
Pavel Turayev. Heeft hij pas 2 gemaakt. En dat is voor zijn doen veel te weinig. De vorige ontmoeting dus in 2009 hier in de finale. Toen won Porto met 32-25. Ja. Er waren dus 7 doelpunten. En Dan landde in de hand van de jonge Andreas Rikken in het gezicht van Spinola. hij zag zichzelf even terug op het televisiescherm daarboven. Ja. Moet even kijken waar de camera staat, maar het valt hem nog niet op. Smile. You're on Kenneth Limburg. Die mannen blijven allemaal nog vanavond hier, Roel? Of, ja. Ja, iedereen behalve Banja Luka. Die vertrekt waarschijnlijk iets eerder. En daar liep de bal. Oh, goed opgelet hoor. Van Alfredo. Het wordt hier altijd traditioneel afgesloten met een gezamenlijk feestje met uiteraard zoveel mogelijk teams. Ja. Er zijn ook teams die hier een winstpremie, zullen we maar zeggen, alles vaak op tafel hebben gelegd. Ja, die is er niet, maar we hebben altijd lol met die jongens die dan na 5 wedstrijden en 3 dagen volle bak toernooi spelen. En in principe gewoon topsporter zijn, in hart en nieren toch zich dan eens een keer een leven lekker laten gaan. Een goede avond hebben. Ja, in het verleden zijn er al teams hier geweest die zelfs tot na die jaarwisseling bleven. En ja. het feestje hier nog een keer overdeden. We hebben teams die het hele Maastrichtse nachtleven nog een keer hebben verkend voordat ze nog in kennelijke staat de bus pakten om... 1,5 dag in de bus terug naar ergens in Rusland te rijden. We hebben heel veel dingen meegemaakt in 25 jaar. Gemiddeld genomen gaat het allemaal heel netjes. Het doorstappen tot een uur of 2, 3, 4, dat is wel gebruikelijk. Ik sprak anders gisteren, maar goed, het was natuurlijk gisteren, het was nog een dag te gaan. Maar de jongens van de Lions die konden geen boerenbang meer zeggen. Die waren blij als ze zo snel mogelijk thuis in bed lagen. Ja, maar na die tweede dag is ook iedereen doodmoe. En dan hebben ze weer een hele nacht om Nuno Carvalho te stellen. Nou, dat is het eerste doelpunt van hem. We gaan de laatste minuut bijna in. 9 doelpunten voorsprong en het publiek gaat staan voor niet alleen de toekomstige kampioen, maar zeker ook voor Saviti. En ik kan u vertellen dat dit voor een speler toch wel goed voelt hoor. Dit geweld aan applaus op de tribune. Ja. Nog een laatste keer. Het team van FC Porto Vitalis, zoals de sponsornaam officieel heet. Ja. Gaan we nog een mooi huzarenstukje aan het einde zien. Ja, ik hoop dat de Esten het even toelaat. En dat de Portugezen weten dat wij daarop zitten te wachten. Wie durft? Kijk, daar komt hij. Ja. De Spanjaarden fluiten hem af. Nou. De laatste kans is voor de Esten vandaag. Nog 6 seconden, 5. Dan hebben we er 25 jaar handbaldagen op zitten. Dat alleen, dat is een historisch moment. En die zit er net in. Ja. Hij telt, volgens mij. Ja, hij geeft hem nog. 21-29. Had Gabri Boek inderdaad gelijk. Ja, als hij nog gegeven wordt. Telt, ja, hij telt. Ja, kijk, hij zit er. Gabri krijgt de bos bloemen voor de mooiste voorspelling. Wij feliciteren het team van FC Porto voor de tweede keer in de historie van de Limburgse Handbaldagen. Winnen zij het toernooi. Dit keer eveneens voor de tweede keer gewonnen van Polva Serviti uit Estland. Ja. En dat betekent dat we ons gaan opmaken voor de huldiging. De huldiging van onder andere de spelers van deze wedstrijd, maar ook voor het hele toernooi. En daarvoor moet even wat dingen worden omgebouwd. Het geeft ons de gelegenheid om heel even wat boodschappen te gaan doen. En dan zijn we zo meteen bij u terug met de huldiging dus van de 25e Limburgse Handbaldagen. Tot zo. Uiteraard kunt u de finale nog eens in deze dagen terugzien. Tijdens de herhaling te zien op TV Limburg.
En u bent weer terug in Sporthal Glanenbroek in Geleen, waar zojuist de finale van de 25e Limburgse handbaldagen is geëindigd. En dat werd een overwinning voor het team van FC Porto uit Portugal. Dat met royale cijfers won, 8 doelpunten verschil van Pulva Serviti uit Estland. En we zijn hier toegekomen aan de huldiging. Dat doen we niet alleen met natuurlijk de winnaar, maar er wordt ook nog gekozen de beste keeper, de beste verdediger, de beste aanvaller. En we hebben zojuist al gezien dat uiteraard zoals voorspeld door mijn eerwaarde collega Roel Goffin, dat de man of the match verkiezing gewonnen is door de nummer 13 van Porto. En dat is Pedro Spinola, de topscorer van vandaag. Hij maakte er in totaal een stuk of 12 geloof ik, als ik het snel zie. Ja, als de streepjes kloppen zijn het er 12. Ja. 55 doelpunten van het Spaanse team. En dan zijn we meteen ook aanbeland bij de topscorer van deze handbaldagen. En dat is dus een man uit Spanje zoals u hoort. Ángel Pérez. Heeft ze een beetje niet meer in. Nee, heeft hij er toch thuis gelaten. Ja. Ja, hij is er wel blij mee. Kijk eens even aan. Normaal uiterlijk onbewogen, maar nu toch een lach. Dit vindt hij wel leuk. Kijk eens. En dan nog kusjes. Nou, en de prijs. De topscorer van dit toernooi. Over de 50 heeft hij er in totaal. Ja, 52 of 53 volgens mij. Ja, dat is een aardig gemiddelde. Ik heb volgens mij nog geen speler in de laatste 5-6 jaar boven de 50 horen komen. In de 40 is al extreem goed. Zoals Spinola, die komt dik in de 40 terecht. 45, 46 volgens mij. Maar dat hij met een gemiddelde van 10 plus afsluit, dat is heel knap. Men heeft uiteindelijk toch gekozen over alle wedstrijden gezien. Beste keeper. De keeper van Pulva Serviti. Nummer 12, Eston Varus. We hebben hem zojuist uitgebreid in actie gezien. De keeper van de Aston. En hij krijgt de prijs in handen van Ger Wagemans, voorzitter van de Raad van Toezicht van Top Handbal Zuid-Limburg. En Inge Smeets, lid van de toernooicommissie, die deelt de bloemen en de kussen uit. Voor Eston, de keeper van het Aston nationale team. Die hier de beste keeper mocht worden. Natuurlijk, na de keeper hebben we natuurlijk de beste verdediger en defender. Deze prijs wordt uitgereikt door de heer Ruud Guit, wethouder sport, de gemeente Sittard. De beste verdediger komt nu aan bod. En de verdediging, er waren veel spelers die uitblonken. Maar uiteindelijk hebben ze toch gekozen voor eentje. En voor dit jaar, Handbaldagen 2012, voor de beste defender, voor de beste verdediger. Van het team van Chaparotje, Artems Westwolf. Artems Westwolf die heeft bij de Oekraïners... u ziet het al, het is een beer van een vent. Dus 2,3 meter volgens mij en 115 kilo. En die stond in de dekking als een paal, als een massieve blok beton om daar iedereen tegen te houden. Je ziet het ook al ten opzichte van de andere twee spelers dat dat één verdieping hoger is. Dat is een beetje de Daltons zo, hè? Ja. Keeper van Pulva. Beste aanvaller krijgen we nu. Die staat een beetje met een zuur gezicht. Onze vriend Eston Varus. Die had zich meer voorgesteld van de finale, denk ik. En er is gekozen voor de beste aanvaller, Handbaldagen 2012. Van het team van Porto Vidalis. Nummer 5, Gilberto Duarte! Hij ging er zojuist nog vanaf met een rode kaart, maar het trainingsjasje gaat uit en hij komt uiteraard lachend terug. Ja, hij heeft de finale niet zijn gelukkigste wedstrijd gehad, maar de andere wedstrijden was hij toch echt een... een lust voor het oog voor iedereen. Dit was na zijn eerste treffer vandaag. Ja. Sympathieke gast, 21 jaar pas. Het is niet aan te zien misschien, maar nog heel jong. Hij was 3 jaar geleden was hij als youngster toegevoegd aan de selectie die toen ook won. Maar toen was hij lang niet zo dominant als dit jaar. Een verdiende beste aanvallersprijs voor hem als spelbepaler en als spelverdeler. En als linking pin naar de coach. Dit zijn de grote mannen dus van dit toernooi. En dat betekent dat we van de individuele prijzen overgaan zometeen naar
de prijzen voor de teams. Dus de kiekjes voor het familiealbum. En dan gaan we toch beginnen aan de eindrangschikking. Je mag wel lachen, heren. In de Oekraïne zijn ze nog een beetje beduust. Onze vriend Svesdov. Guangdong dus, de Chinese ploeg die werd tijdens deze handeldagen. Bevo won van hun op de finale dag. Werd dus 7e. Ja, Banja Luka, de ploeg die, waarvan vooraf toch misschien wat meer werd verwacht, werd 6e dus. Ja. Werd verslagen door Zaporozhye dus. Vandaag in de strijd om plek nummer 5. Een spectaculaire kruisfinale. En ook nog een kleine finale erachteraan. Als vierde geëindigd. Applaus. Ocean Nitrogen Lions! De titelverdediger, de thuisploeg, de publiekslieveling natuurlijk. Werd 4e. Maar het is al gezegd, een uitermate goed toernooi achter de kiezen. Het Spaanse team van Encantada uit Spanje. Willen jullie even naar voren komen? Please come forward. En het brons gaat dus naar, zoals het zo mooi heet, Global Kaya Ciudad Encantada uit Spanje. Ja, zij moeten de trap nog afkomen. Het is een soort ere trap. Dames en heren, applaus voor onze Spaanse Bekoeling geleen. Ja. Ze hebben wat contacten in Portugal, want daar spelen ze, omdat ze uit Galicië komen, regelmatig met oefenwedstrijden. Dus ze kennen elkaar al wel enigszins. Ja, jammer dat ze met een wat kleinere selectie hier waren, waardoor ze het ook conditioneel wat lastiger vol konden houden. Hier is het team compleet. Dames en heren, applaus voor het team uit Spanje! Nou, Het bronzen beeld. ja. En de prijs is uitgereikt door Herman Kernberger, de directeur van Schuller, Blackman en Nitek. En die is al jarenlang een trouwe grote sponsor van ons evenement. De kampioen klinkt voor Encantada uit Spanje. Die dus de derde plaats hier bezetten. En we gaan door naar de tweede prijs. Deze prijs wordt uitgereikt door de heer Noël Levens, gedelegeerde van de provincie Limburg. Maar daarnaast wordt vanaf dit jaar aan de runner-up een extra trofee uitgereikt. En die is vernoemd naar ons onlang overleden medeoprichter van de Limburgse Handeldagen, Michel Jansen. En de trofee heet dan ook heel toepasselijk Michel Jansen trofee. En deze trofee, dames en heren, wordt uitgereikt door mevrouw Christa Jansen. En ik wil naar voren vragen voor de tweede plaats het team van Pulva Serviti. Ja, mooie woorden dus, Roel. Een Michel Jansen trofee. Ja. Hij was een van de grondleggers van ons evenement. Helaas dit jaar veel te vroeg overleden. En wij vonden het gepast om hem te eren. Ook in overleg met zijn echtgenote Christa Jansen, die zo dadelijk de trofee zal uitreiken. Om de tweede plaats nu te laten begeleiden van de Michel Jansen trofee. Waarmee hij voor altijd aan het evenement verbonden zal blijven. Dit is Noël Levens, deputeerde van sport. Dit is Raido Pedema. Aan Raido Pedema. En hier ziet u Christa Jansen. En voor haar natuurlijk een emotioneel moment om de eerste Michel Jansen trofee te mogen overhandigen. Raido krijgt nog even uitgelegd wat de trofee precies inhoudt. Dat is hem. Ja, dat is hem. Een mooie handballer. En die gaat dus mee naar Estland met het team van Pulva Serviti. En dan zijn we toegekomen natuurlijk aan de hoofdprijs, de Limburg Cup. Natuurlijk hebben we dan de grote winnaar van de 25e editie van de Limburgse En die prijs zal worden uitgereikt door Schraag Cox, de burgemeester van Sittard Geleen. Van de gemeente Sittard Geleen. En na een zinderende finale hebben we de winnaar. En de winnaar is FC Porto Vitalis!
Nou, de Portugezen. Duarte kan ik me nog herinneren van 3 jaar geleden. Dat was ook echt het feestbeest van het team. Dus die gaat dat volgens mij na 3 jaar nog eens een tuchtig overdoen. We kregen overigens vandaag van Obradovic de vraag, de coach van de Portugezen, of het niet mogelijk was om gewoon ieder jaar te komen. Oké. Nou, hebben jullie toch vriendelijk bedankt, neem ik aan? Nee, ja, we hebben, dit soort dingen aanvaarden wij in dankbaarheid. Maar we hebben een regel, dat doen we niet ieder jaar. Dat bedoel ik. We willen er natuurlijk wel graag terug hebben. Zo'n ploeg is een sieraad voor elk toernooi. En we zullen proberen om het deelnemersveld altijd zo sterk te maken dat ze ook de tegenstand treffen. De eer is voor Ricardo Moreira en het team van FC Porto, de 25e kampioen van de Limburgse handbaldagen. Die doen geen Polonaise, maar Duarte die... Het is samba-achtig of iets dergelijks. Ik ben geen dansexpert, maar zal jij misschien? Nee, helaas. Ja, ze vinden het toch allemaal oprecht leuk hoor. Dat je toch 3 dagen hier bent, dan maar meteen met kijk, de champagne. Goed, alle cameramensen aan de kant, want... Ja, en Duarte die wil allebei de flessen voor zichzelf houden. Daar is de champagne voor FC Porto. En het We Are The Champions. Kijk, Philippe Mota heeft het al eerder gedaan, dat is duidelijk zichtbaar. Het gaat wel branden met die wond daar bij het hoofd van... Ja, maar goed, maak het ook goed schoon, hè? Ja, dat is waar. De ballonnen, de confetti en de champagne in die volgorde, dat plakt lekker dadelijk. Kijk, en hier komt het We Are The Champions. En met deze mooie woorden, We Are The Champions, komen we ook aan het einde van deze uitzending van de Limburgse Handbaldagen. De finale van de 25e editie. Ik bedank allereerst Roel Goffin voor het deskundige commentaar. Heel graag gedaan. En we zien elkaar graag volgend jaar weer terug. U thuis bedankt voor het kijken naar deze uitzending van de finale. En ook u zien we graag volgend jaar weer terug bij de 26e editie van de Limburgse Handbaldagen. Graag tot dan. Partners van dit programma zijn de volgende participanten.